een mooi Limburgs festival. Daar hoort Limburgse muziek bij. Nou ja, we hebben carnaval natuurlijk een beetje moeten missen. De echte vastelovend natuurlijk ook door COVID, maar ook gewoon, hè, het is eigenlijk een seizoen van november tot maart, zeg maar. En we dachten, ja, wat is er nu leuker dan met goed weer gewoon ook die vastelovendsmuziek te draaien. En dan hier op Solar, ja, dat is 1 en 1 is 2 voor ons. Hoe is dit? Optreden in de carnavalstent op Solar. Ja, lekker. Solar in de zomercarnaval is helemaal lekker. Alleen moeten we onze pakjes nog even iets zomers van maken, want het is best wel heet. Maar wel leuk. Laatst hebben we hier nog festivalavond gehad, dat was ook een enorm groot feestje. Dus ja, dat moet je gewoon meer meemerken. Wat u betreft voor herhaling vatbaar die tent. Heel zeker, heel zeker. Hoornderveld heeft het top geregeld, fantastisch. Alles wat hier gebeurt op carnaval is helemaal fantastisch. Wat vind je ervan, zo'n carnavalstent op Solar? Ja, dat is een keer iets anders, hè. Veel verschillende muziek is altijd leuk. Een beetje ouwe hoeren, gezelligheid. Dus ja, prima. Regio, dit feestje in de zomer. Beter wordt het niet. Dus zin in. Van jou mag je volgend jaar terugkomen, die tent. Ja, zeker weten. Zeker weten. Gaan we. En we zien steeds meer festivals die wat dit voorbeeld volgen. Dus die wat gewoon zeggen, nou weet je, al die Limburgse artiesten, waarom zouden die nu niet goed doen in de zomer als het ware? Dus eigenlijk krijg je nu een seizoen van 12 maanden per jaar. Ik ben voorstander.